En bij die mannen van Don Quixote gaat alles van alleen. We gaan naar liedje nummer 28. De twee broertjes die altijd live zingen. De broertjes Scherers uit Kapel, oftewel uit Panningen. Mag ik altijd even uitleggen, want mensen weten dat Kapel, hoe is dat? En dat is Panningen. Ze zitten op coronaproef afstandje. Want je zit natuurlijk geen bubbel. Je woon je het samen in één huis toch? Hè? De doem gaat de moer. Ik ken de uitdrukking, als je van het leven wil maken, zoals ze toch zelf de slingers moeten ophangen. Is dat ook een beetje de achtergrond van Eukleedje? Ja, dat was de insteek ook van Robert en Mark. Ja, we moesten zelf inderdaad, ja, wie stik het schreeuwen is, Henk, dat is echt de insteek. Maak er het van en dan slingers. Ja, Robert en Mark, dat zijn natuurlijk Robert Jansen en Mark van Mullenkom. De broertjes, een aantal keren heb ik die neven mij mogen hebben op het podium van de grote finale van het LVK. Wie schat je kansen in voor dit liedje? Ja, ik vind het lastig om te zeggen dit jaar, maar ja, ik hoop dat we gewoon weer op een leuke plek in eindigen. Maar ja, ik ben al lang blij dat we nu wel weer gaan uitzenden. En dat, ja, dat is een ander nummer, een lekker vlot nummer. Ik zie dat er veel rustigere nummers zien, veel corona gerelateerd. Wij hebben daar iets minder de nadruk op gelegd. De likkel gaat in van 1,5 meter, maar verder is gewoon een lekker uptempo feestnummer. Ik zou echt zo naar die andere liedjes, zo van, is het genoeg afwijkend of is het meer van hetzelfde? Werkt dat zo bij artiesten? Ja, wat ze dus doen, in principe van tevoren niet wat de rest doet. Toen zus een beetje zus was er nog, maar de kijk wel. Wie vorig jaar hebben we een heel rustig nummer, want daar hebben we zoiets van, oh, dat zullen we wel eind van de enige zien, want de dans was een beetje snel de laatste jaren. Ja, dan zus zijn eigenlijk dat ze met een paar rustige nummers in die finale kunnen. En dat vond ik wel heel fijn, want dat kent dus ook en dat is wel goed. Ja. Kent ze een beetje? Oh, sorry, Lutger wil nog iets zeggen? We zitten niet voor niks in beeld. Nee. Het was het eens met in de broer, heb ik in de gaten. Eensgezindheid in de Kapel. Weet ze René, waar geven die de broer het woord en we laten hem gewoon uw eigen liedje nummer 28 aankondigen. Is dat een goed idee? Heel goed, doe maar. Ja, Lutger, laat maar gewoon dan. Ja, dan is nummer 28, liedje voor de broertjes. Hang de slingers samen op.